Missionswort Jesus Responde al mundo de hoy bringt die Hoffnungsbotschaft mit Redner Walter Niefeld. Lieve vriend, lieve broeder, lieve zuster, ik freue mich, dat je wel da sind. Jesus is dat leven, dat eeuwige leven. Jesus is de Auferstehung. Dat heißt, wenn wir an Jesus leben, dann haben wir ewiges Leben. Das sagt die Bibel uns in Johannes Kapitel 11, Vers 25. Wir haben ewiges Leben in Jesus Christus. Das ist wunderbar. Das ist so groß, dass wir weten, dass wir in Jesus Christus ewiges Leben haben. Hij heeft niet meer leven te geven, hij is dat leven. Hij zegt, ik zie dat leven. Ik zie de waarheid. Ik zie de waarheid. Keiner komt nem Vader als bloos durch mij. En wanneer hij dat zegt, dan meint dat dat keinen anderen Weg heeft. Dat is niet, ja, ik lebe an Jesus, aber ik zie ook nog een guter Mensch. En ik doe nog dit, en ik ga hier to de church, en ik heb me die beloten, en ik doe nog dat woord Gottes predigen, en alles taub wordt aan ons je verhandreetje. Nee. Dat leven, heeft plus Jezus. Weet je, en veel gouden tonen, en dat tonen wat God ons zegt, en dat is schijn, maar dat gouden tonen, dat heeft ons niet het leven. De church hier, dat heeft ons ook niet het leven. Gouden Mennonieten zijn, heeft ons ook niet het leven. Het leven heeft mooi Jezus Christus. Ik heb een vraag aan die. Luistert u aan Jezus Christus? Luistert u dat hij dat leven is, dat eeuwige leven, voor die familie? Dat hij de enige is, die eeuwige leven geven kan? Ik laat die anderen te beden. Herr Jesus, vandaag wil we zeggen dat we aan dich leven. En we leven dat u dat leven best, dat u dat eeuwige leven best. En vandaag laten we die aankomen aan ons hart en schenk ons dien leven, dat eeuwige leven. En maak ons vrij van allen beisen en wasch ons rein met in bloed van alle zonde en vul ons met in gouden heiligen geest. Dat beten we in die Namen Jesus. Amen. Tot dem nächsten Mal. Hoffnungsbotschaft.